gezien, nee. Hè? Wat? Truck. Wind. Wil je nou voor elke truck stoppen? Nee. Nee, gewoon er langs lopen. En dan met door nu deze area. Wanneer is het er Deze. Kijk dan, dat is van een bus.
Ja? Ja. Doe even. Zo. Zo. Hier, maar de andere kant is mooier. Ja? Als je hem vanaf daar pakt. Oké. Wat? Het algemene oldtimer klopt voor allemaal. Dus het is klaar dat we even niet te doen. Maar ja,
house, yes. Whole houses. Oh, houses. Whole houses. So I don't do it. Yeah? Some two, one bedroom. This one there? Emily, Nee, ik heb dan alle evenementen. nee, Over de hele wereld. nee. Die gaan overal naartoe, hè? Ga een foto maken, hoor. Hoi, Dennis. Wat voor een KC? Kan dat zo? Waar gaan we? Moet je weten, Emily, wat er gebeurd is? Hmm. Hier twee dames, alle merken.
Oh, Kijk hier. En die Duitse wel. Waar? Oh, deze. Zang er alleen maar een beetje bij. Hier, kijk, zonder. Middensysteem. Ja. Leuk, hè? Is dat nog een huisje? Dat zal ook wel een huisje zijn met die gordijnen. en zo. Oh ja, wat mooi hè. Kijk je. Oh, wat mooi. Ja, zo hé. je hebt info erbij. Ja, mooi hè? Is hij lopen? Is hij lopen? Leuke wagen bij. Dat is een werkshop. Zie je dat? Hallo. Kijk, slaapkamertje erin. Alles hè? Oh, die is ook zo mooi. Ja, maar gebruik ze het als camper of niet? Ja, hij ook. Kijk hier. Deze is leuk. Die zijn mooi hè? Foto maken. Dan moet je hier staan. Ah, ja. Nu sta je in mijn shot. Wacht, ik maak even snel. Nee, als je nou wacht, dan kan je je eigen... Kan je hier. Is die mooi hè? Waar is hij? Geen mensen erop. Is hij? Leuke wagen. Hoor. Hè? Waar staat dat? Oh. Ik pak allebei de kanten.
Je pakt altijd iets wat Beste nog, joh. Ja.